Goeiedag kijkers en luisteraars. Ik ben Elvira Sandy. Ik ben bestuurslid van de Stichting CCS, Cultureel Centrum Suriname. En ik ga u vandaag meenemen naar een terugblik op het ontstaan van het CCS. En de ontwikkelingen die zich hebben voltrokken vanaf de stichting CCS werd opgericht. De bedoeling is dat u in de komende uitzendingen van Literatuur, dit programma Literatuur, dat u veel meer informatie gaat krijgen, want we zullen in de diepte gaan van alle onderdelen van het CCS. Alle producten die de Stichting Cultureel Centrum Suriname heeft voortgebracht gedurende in tijd. En daarvoor zullen natuurlijk ook anderen van het CCS aan het woord komen. Maar vandaag is de eer aan mij te beurt gevallen om u mee te nemen naar het moment van oprichting van de stichting CCS. En haar onderdelen, haar producten. En u een beetje meer achtergrondinformatie te verschaffen. Ik zei het al, de Stichting Cultureel Centrum Suriname. Een historisch overzicht. Hoe begon het? Wanneer begon het allemaal? Het begon op 30 augustus 1948. Toen een paar jonge Surinamers, je weet, we praten over 1948, dus we waren nog kolonie van Nederland. En een paar jonge Nederlanders dan namen het initiatief om te komen tot de oprichting van deze stichting. Deze stichting die later zo'n belangrijke rol is gaan vervullen in die samenleving. En die stichting werd opgericht door meneer Eddy Wessels. En meneer Wessels heeft dat samen gedaan met meneer De Vries. Zij hebben samen de stichting CCS opgericht op 30 augustus 1948, zoals ik het zei. En het doel van die stichting was dus dat het cultuurbeleid in Suriname vanuit een gecoördineerde aanpak moest worden ontwikkeld. Als kolonie van Nederland werd het beleid natuurlijk ingegeven vanuit Nederland. Maar op een gegeven moment is de behoefte ontstaan in Suriname om te komen tot de ontwikkeling van een centrum van waaruit er dus een coördinerende rol vervuld zou worden met betrekking tot culturele ontwikkeling, de ontwikkeling van culturele producten ten behoeve van de mensen. En het CCS is eigenlijk begonnen met het eerste product waar het CCS heel bekend om staat, de bibliotheek. De bibliotheek, men begon met de bibliotheek en eigenlijk is het verhaal, de geschiedenis van de bibliotheek eentje waarbij je kan zeggen dat het product bestond al, toch? Het heette boekerij. Er was hoe noem je dat, een product. Slansboekerij, zo heette dat toen. En dat is dus overgegaan in de stichting CCS. Er is een collectie boeken is dus overgenomen van Slansboekerij. En naar gelang de jaren zich voltrokken, zich ontwikkelde het product zich ook, het breidde uit. Het is heel leuk om ook te weten dat de eerste lezer van de CCS-bibliotheek mevrouw Alice Wolf is. Heel mooi om dat te weten. Na de bibliotheek ontwikkelde zich ook CCS ook een dansschool. Ballet was toen helemaal in. En vanuit dus dat coördinerende wat ballet betreft, heeft dus de ontwikkeling van het talent in Suriname heeft daar plaatsgevonden. De basis voor ballet is dus gelegd bij de Stichting Cultureel Centrum Suriname in de balletstudio. Tot vandaag bestaat die studio er nog. Als we denken aan namen die dus
mensen die zich daar hebben ontwikkeld. Dan noemen we mevrouw Saandam, die daar lessen heeft gegeven bijvoorbeeld. Marlene's Ballet, de nu bekende Marlene's Ballet. Daar heeft ze ook de vorming gehad. De nu bekende Marlene van Marlene's Ballet. Daar heeft ze ook een vorming gehad. En daar refereert ze ook steeds naar wat voor mooie tijd het niet was om dat dus te krijgen. Nadat dus de balletstudio en balletlessen zijn geïntroduceerd, kwam ook een ander groot onderdeel, namelijk tekenen en schilderen. Dat was helemaal ook de basis voor mensen als Erwin de Vries. De grootheid die we vandaag hebben, Erwin de Vries, heeft in zijn jonge jaren, dankzij een studiebeurs die hij ontving vanuit het CCS, heeft hij zich verder kunnen bekwamen in zijn specialiteit vandaag. Eigenlijk specialiteiten, want deze kunstenaar is zo divers. En we mogen dus heel trots zijn dat iemand als Erwin de Vries, die vandaag ons land op de wereldkaart plaatst, dat we mogen zeggen dat hij die basis heeft gehad dankzij het CCS. We kunnen niet vergeten te noemen, ook een van de grootheden vanuit het CCS voortgebracht, Nola Hatterman. Iedereen kent Nola Hatterman. Er is een instituut naar haar vernoemd nu. Het Nola Hatterman Kunstinstituut in dit land staat op Fort Zeelandia. Zij heeft dus vanuit het CCS is ze begonnen met kunst en cultuur, of zeg maar tekenen, schilderen, om onderrichten, om les te geven daarin. Dus dat was wat betreft tekenen en schilderen. Maar CCS is niet daarbij gebleven. Op een gegeven moment, 10 jaar nadat CCS werd opgericht in 1948, zoals ik eerder zei, vond op 19 juli 1956 vond de oprichting van de CCS Volksmuziekschool plaats. Ook een stichting CCS Volksmuziekschool. Dus de stichting CCS richtte een andere stichting op, stichting CCS Volksmuziekschool. En ik weet dat Effendi Ketwaru, die nu directeur is van de stichting CCS Volksmuziekschool, dat hij daar ook een heleboel in de diepte zal gaan over hoe was het toen, na de oprichting? Wie waren al die directeuren die daar hebben gefungeerd? Want mooi is ook te weten dat een van de directeuren, of beter gezegd de langstdienende directeur van de stichting CCS Volksmuziekschool, is Effendi Ketwaru senior. En hoe mooi is het niet? Hij heeft 20 jaar lang heeft hij leiding gegeven aan de stichting CCS Volksmuziekschool. En kijk, na zoveel jaar, hij is gestopt ongeveer in 1996, Effendi senior. En nu hebben wij vanaf ongeveer 2015, dacht ik, 15, hebben we nu zijn zoon, Effendi Ketwaru. En natuurlijk is het ook mooi te weten dat Effendi zelf als kind toen zijn vader directeur was, ook lessen heeft gehad op de CCS Volksmuziekschool. Nou, dat is dus die grote stichting die is voortgevloeid uit de CCS uit de stichting CCS. Maar daar is het niet bij gebleven. De Eddie Wessels gehoorzaal werd opgericht. Want vanuit de CCS Volksmuziekschool was er een orkest. En meneer Eddie Wessels, die dus het CCS had opgericht als stichting, die was heel bekwaam in muziek. En die heeft samen met anderen een orkest opgezet. Het Eddie Wessels en het orkest trad op in de Eddie Wessels zaal. Het idee om te komen tot de ontwikkeling van de zaal ontstond omdat er geen plek was om dus gave muziek te brengen. Muziek moet je brengen in een akoestisch verantwoorde ruimte. En dat is dus ontwikkeld en gebouwd. En vandaag de dag staat hij er nog. Na 50 jaar. Natuurlijk is het op bepaalde momenten, op verschillende momenten gerenoveerd. We zijn hier heel dankbaar om te noemen inderdaad grote renovaties dankzij BHP Billiton, een van onze voormalige multinationals, bauxiet multinationals. En
Vandaag de dag maken we nog steeds gebruik van de Eddie Wessels Gehoorzaal. We mogen ook niet vergeten dat in 2013 tijdens Carifesta de Eddie Wessels Gehoorzaal eveneens een grote renovatie heeft gehad. Geheel in het kader van de upgrading van het cultureel product van Suriname tijdens Carifesta. Dus dat was dus de Eddie Wessels Gehoorzaal. Op een gegeven moment hebben we in 2008 hebben we gelukkig na jaren een grote renovatie gehad. Dankzij de staat Nederland. De Nederlandse overheid heeft het goed gevonden om via haar ambassade in Suriname een groot bedrag te investeren in het upgraden van de CCS-bibliotheek. De centrale openbare bibliotheek van Suriname. Met natuurlijk filialen in verschillende districten. Maar daar gaat Marcella Augustuszoon, hoofd van de bibliotheek, gaat ze in een andere uitzending van dit programma, Literatuur, gaat ze daar verder aandacht aan besteden. In 2008 is dus het gebouw zodanig gerenoveerd dat het eigenlijk een heel ander karakter heeft gehad. We hebben de bibliotheekruimte gemoderniseerd. Het is volledig gekoeld. En we zijn in staat geweest om samen met de donoren, want niet alleen de Nederlandse ambassade heeft gedoneerd hoor, maar het grootste bedrag van de hele renovatie kwam van de Nederlandse ambassade. Ook BHP Billiton heeft een cyberruimte gedoneerd. We hebben vanuit het ministerie van Volksgezondheid, vanuit een van haar programma's, het Nationaal AIDS-programma, hebben we een grote donatie ook gehad, waarmee we dus een multifunctioneel centrum hebben ingericht. We hebben ook een aanzienlijke donatie ontvangen vanuit de Amerikaanse ambassade. Die heeft die American Corner ingericht in de CCS-bibliotheek. Met als bedoeling om klanten die belangstelling hebben voor Amerikaanse literatuur en geschiedenis, dat ze terecht kunnen op een plek, op een laagdrempelige plek. En dat is het Cultureel Centrum Suriname. We zijn heel laagdrempelig. Misschien in het begin niet zo geweest, daar moeten we eerlijk in zijn. Toen we nog een kolonie waren in 1948 tot 1975 was het voor bepaalde delen van de samenleving moeilijk om het CCS te bereiken, om producten, om op les te komen daar bij het CCS. Daar moeten we heel eerlijk in zijn. Maar naarmate de tijd zich ontwikkelde, is het CCS, zeker na 1975, heel laagdrempelig geworden. En we mogen met trots zeggen dat dit centrum zich zodanig heeft ontwikkeld vandaag de dag, dat we de grootste dienstverlenende instantie zijn op het gebied van cultuur in de ruimste zin van het woord in dit land. En dat willen we blijven. Dus er zijn natuurlijk ook uitdagingen waar het CCS voor staat. Wanneer het bezuinigd wordt in een land, dan is een van de eerste producten waar het bezuinigd wordt, een van de eerste sectoren, is cultuur, jammer genoeg. En het CCS heeft dus na 1975 op verschillende momenten inderdaad ondersteuning gehad vanuit de overheid. En vanuit ambassades en multinationals en het bedrijfsleven in Suriname. Maar we moeten ook zeggen dat die ondersteuning vaak genoeg, het centrum verkeerde vaak genoeg in een situatie waarbij echt wel meer steun, waarbij we gerust kunnen zeggen dat die steun niet voldoende bleek. We moeten niet vergeten, wanneer we zeggen bedrijfsleven, Staatsolie heeft een hele grote donatie, ook doet consequent, is Staatsolie onze partner, ook wanneer het gaat om cultuurontwikkeling, productontwikkeling bij het CCS. En zo zijn er ook andere bedrijven die dat consequent ook doen. Wanneer we een beroep doen op ze, bankinstellingen, verzekeringsmaatschappijen, absoluut. En het Surinaamse bedrijfsleven in zijn algemeenheid.
Maar vandaag staan we inderdaad wederom voor een uitdaging, gegeven onze huidige situatie, dat we echt wel als NGO, want dat zijn we zijn een non-governmental organization, dat we, zoals alle anderen in dit land, andere NGO's in dit land, absoluut steeds overwegingen moeten maken. Doen we het wel, doen we het niet? Wanneer doen we het wel, wanneer doen we het niet? En daar leidt het cultuurveld onder. We hebben hele goede samenwerking met die overheid in zijn algemeenheid. Dat moet ik absoluut zeggen. Die samenwerking met de overheid is structureel. Dat moet ik ook benadrukken, omdat er vanuit het ministerie van Onderwijs vanaf 1975, toen de stichting CCS verzelfstandigd werd, zeg maar, eigenlijk dat we geen kolonie meer waren en de stichting Culturele Samenwerking Suriname, de Nederlandse Antillen en Nederlands, TICUSA, die stichting hield op te bestaan, want via die stichting werden er fondsen gekanaliseerd naar cultuurontwikkeling in Suriname. Die stichting hield op te bestaan in 1975. En wij kregen de volledige verantwoordelijkheid vanuit het CCS om zelf de zaak draaiende te houden. Vanaf dat moment heeft de overheid consequent elk jaar een subsidiebedrag toegekend aan het CCS. En dat gebeurt nog steeds. Ook aan de CCS Volksmuziekschool wordt jaarlijks een subsidiebedrag toegekend. Tegenwoordig moeten we soms heel lang wachten om het bedrag te krijgen, zoals andere NGO's. Maar desalniettemin is het zaak dat we benadrukken dat de steun vanuit de overheid structureel is. Maar niet alleen financieel ondersteunt de overheid. De overheid ondersteunt ook structureel met personeel. Wij hebben op verschillende momenten en tot heden bestaat meer dan de helft van het personeel dat bij het CCS werkt uit mensen die door de overheid worden betaald. Ambtenaren dus. En daar zijn we heel dankbaar voor. Dat moeten we koesteren, dat moeten we verder uitbouwen. En voor het overige moeten we als CCS, evenals andere NGO's, het maximale halen uit onze producten, uit onze activiteiten. We moeten commerciëler gaan draaien. En daar hebben we absoluut goede stappen in gezet. Dankzij de grote renovatie ook van de bibliotheek. En het terrein niet te vergeten van de bibliotheek, van het CCS. Eigenlijk in general. Het terrein is dankzij dezezelfde overheid, het ministerie van Openbare Werken, is het ook helemaal betegeld. Goede parkeerterrein is het nu geworden. Beter toegankelijk. En daar zijn we erg erkentelijk voor. We gaan verder samen met u. Help ons nadenken. Help met ons samenwerken. Laten we samenwerken om dit centrum te behouden voor Suriname ten behoeve van ons allen. Kijkers en luisteraars, het is een hele mond vol geworden, maar dit is dus het eind van deze uitzending van Literatuur. Uw programma. Blijft u afgestemd, kijkt u verder naar de volgende afleveringen. Hartelijk dank.